de uitspraak van BOS. Too much of a good thing is wonderful. Leven het niet te vermijden licht. Leven het eeuwige licht. Doelgericht. Elk gezicht. Weerbelicht. Leven het open transparante licht. Leven het openbare onthulde blootleggende dag- en nachtlicht. Leven het zich niets ontzeggende licht. Leven het licht waarvoor de lui leugen vlucht in het duister. Leven het niet te corrumperen licht. Leven het licht waarvoor de angst vlucht in angst voor de dood. Leven het licht waar zonder van niets of niemand leven is. Geen mens, geen dier, geen plant, geen levensteken, geen blik, geen tijd, geen ruimte, geen relativiteit, geen orde, chaos of evenwicht. Leef alsof er een strijd om het licht gaande is. Een strijd met de zinloze krachten van de duisternis. Om een eeuwig evenwicht waarin alles is. Leef en licht zoals het is. Omdat het licht is. Omdat het God is. Zoals er waarlijk levend licht is. Het lamplicht, kaarslicht, gaslicht, elektrisch licht, laserlicht, blacklight, blikslot, fluorescerend, elektromagnetisch, astroscopisch licht. Zolang er nog licht op ons netvlies is, zolang we nog vragen wat doen we met onze ogen, wat doen we met het licht in onze ogen. Zolang er nog zijn spiegel nog van licht is, zoals het licht van de mens op zijn eigen plaats is. Met zinderend, sprankelend, wisselend, eigentijds licht. Alsof licht niet altijd anders is, voor een ieder anders is. Betekenis wordt zinloos. In het licht van het alles betekent licht, voor alles verzwicht.